Het regionaal ziekenhuis Wanica heeft sedert de uitbraak van COVID-19 meer dan 250 met COVID-19 geïnfecteerde patiënten behandeld. Er wordt dagelijks hard gewerkt om de beste zorg te bieden aan de patiënten. De zorg wordt geboden door zowel Surinaamse als Cubaanse artsen. Wanneer er COVID-19 positieve patiënten worden gebracht naar het ziekenhuis, worden ze gescreend door de artsen en verpleegkundigen die hier werken. Afhankelijk van hun toestand, afhankelijk van de metingen, worden ze dan geplaatst op unit 1, unit 2, unit 3 of unit 4. Vaak genoeg in eerste instantie, wanneer ze pas binnenkomen, worden ze geplaatst op unit 1 of unit 2. Ik praat over unit 1, unit 2, unit 3, unit 4. Dat zijn de verschillende units in het ziekenhuis waar de patiënten ondergebracht worden. En er is een onderverdeling gemaakt tussen mensen die zorgbehoevend zijn, erg zorgbehoevend zijn, minder zorgbehoevend zijn en helemaal niet zorgbehoevend zijn, maar wel positief getest zijn. Dus mensen kunnen heel ziek zijn, ze kunnen minder ziek zijn en anderen zijn ook wel positief, maar hebben bijna geen ziekteverschijnselen. Vandaar die onderverdeling in unit 1, 2, 3 en 4, zodat die patiënten ook afhankelijk van de hoeveelheid zorg die ze nodig hebben, geplaatst worden op een unit, waar ze dan de zorg toegepast op hun situatie kunnen krijgen. En als er veel ernstiger ziek zijn, dan kan er eventueel een overplaatsing naar de intensive care noodzakelijk. De patiënten zijn, zoals ik het al zei, onderverdeeld in verschillende units, afhankelijk van de zorg die ze nodig hebben. De meeste van ze zijn bijna niet ziek of niet zorgbehoevend. Dus in principe zou je moeten zeggen, deze mensen horen eigenlijk niet in het ziekenhuis thuis. Want ze zijn niet zorgbehoevend. In het buitenland, Nederland bijvoorbeeld, werden de mensen die niet zorgbehoevend waren, thuis gelaten. Die moesten thuis blijven en thuis uitzieken. En bij klachten konden ze dan de dokter bellen. In onze Surinaamse situatie is er dus besloten dat we alle mensen die positief getest worden, eigenlijk uit de gemeenschap weghalen en ergens onderbrengen. Met het doel om dus verdere verspreiding van het virus zoveel mogelijk in te dammen. De mensen die niet zorgbehoevend zijn, die niet echt zorg nodig hebben, die op zichzelf kunnen letten, maar die je toch wel uit de gemeenschap wil halen om de verspreiding van het virus tegen te gaan. Een aantal zijn ook in Residence Inn ondergebracht. Een aantal zijn vanuit het Wanica ziekenhuis, nadat ze opgeknapt waren, geen ziekteverschijnselen hadden, maar nog niet ready om naar huis te gaan, ook ondergebracht in Residence Inn. En als het goed is, is KKF ook in orde gemaakt om dus de mensen die niet zorgbehoevend zijn, maar wel nog niet naar huis kunnen, op te vangen. Sinds het Wanica ziekenhuis is aangesteld als de designated hospital voor COVID-19, heeft het Wanica ziekenhuis voorbereidingen getroffen. Natuurlijk verwacht je niet zo'n piek gelijk in één keer. En ik denk dat op zo'n hoogste aantal dat we in één dag hebben gehad, was volgens mij 25 als ik het goed heb. En we hebben ons dus wel daarop kunnen voorbereiden om de patiënten op te vangen. Natuurlijk, niet alle COVID-patiënten zijn zorgbehoevend, hoeven in een ziekenhuis behandeld te worden. En daarop is het ministerie ook gaan inspelen om natuurlijk ook andere locaties vrij te maken om ook daar COVID-patiënten op te vangen. Het Residence Inn Hotel was daar één van ze. Toen wij dus zagen dat op een gegeven moment de druk een beetje te hoog werd voor het Wanica ziekenhuis, heeft het COVID-management team ook gelijk Residence Inn in orde gemaakt om ook zo de patiënten die niet zorgbehoevend zijn, naar daarover te brengen. Zijn er genoeg zorgverleners voor de patiënten die hier zijn? Nou, zorgverleners, dat is een landelijk probleem. Human resources is een landelijk probleem. En alle ziekenhuizen willen daarop inspelen, proberen daarop in te spelen. De ondersteuning van het Wanica ziekenhuis krijgen we
van alle ziekenhuizen, het AZP in het bijzonder. De meeste verpleegkundigen, artsen en doktoren die hier werken zijn vanuit het AZP. Daarnaast hebben we ook het Slaans ziekenhuis en het Diakonet ziekenhuis. En we proberen dus onze human resource te clusteren en zo dan die zorg te bieden voor de patiënten. Daarnaast heeft het ministerie van Volksgezondheid ook 50 Cubaanse medici laten halen om eigenlijk dus dit gebeuren te ondersteunen. De Cubanen die werken onder supervisie van de Surinaamse specialisten. Maar normaal gesproken zou er een inburgeringstraject van minimaal 6 maanden voordat ze hier beginnen te werken. En dat is door deze situatie heeft dat niet plaatsgevonden, wat soms wel wat voor communicatieproblemen kan veroorzaken. Maar we proberen dus daarop wel in te spelen en het structureel aan te pakken, alleen om die zorg te verbeteren aan de patiënten toe. We hebben begrepen dat er weer een aantal besmette personen zijn die naar het ziekenhuis zullen worden gebracht. Ja. En er worden de handelingen die worden ook in orde gemaakt. Mm-hmm. Is er plek voor de mensen die naar hier worden gebracht zo meteen? Ja, er is natuurlijk plek. Er wordt natuurlijk vooraf afgestemd of ze de patiënten naar hier kunnen brengen. We hebben dus gemerkt dat de patiënten dus nu wel aan het traject is veranderd. Het zorgtraject is veranderd van COVID-19. En de patiënten worden dus eerder naar huis gestuurd of in quarantaine geplaatst. En op basis daarvan hebben we dus gemerkt dat we nu wel een constante flow van patiënten kunnen opvangen.